Hier zometeen bij de eerste kwijtsignaal tegen Appel, Nicosia. Veel plezier uiteraard hier. Zing mee, spring mee, voel ik de broek aan. Laten we samen een gezellige, heerlijke pot voetbal maken in deze ochtendwedstrijd. Richting het seizoen 26-27. Take you to a dark shade of gray. Warm me like a sun that'll never fade. Oh, oh, oh. This is this is. Goedenavond, hartelijk welkom vanuit het Fortuna Sittard Stadion op deze heerlijke vrijdagavond. Echt een ideale voetbalavond voor het publiek wat hier is komen kijken naar de laatste voorbereidingswedstrijd van Fortuna Sittard op het nieuwe seizoen. De vijfde voorbereidingswedstrijd, oefenwedstrijd en tevens dus de laatste. En die zal zo dadelijk plaats gaan vinden en dan gaan ze spelen tegen de recordmeister uit Cyprus, namelijk Apoel Nicosia. Die toevallig toch al in Nederland waren, want aan het begin van deze week speelden zij in Nederland een oefenwedstrijd tegen Al Faya, een club uit de Pro League van Saudi-Arabië. Dus een trainingskamp was hier in Nederland en zodoende dus dat Fortuna gaat spelen vanavond tegen de Cypriotische voormalig kampioen. Dat zal zo dadelijk gaan beginnen. Dus even wachten op de opkomst van de spelers. De show wordt gemaakt alsof het al een echte eredivisiewedstrijd is die er snel aan zit te komen. Fortuna Sittard gaat namelijk volgende week zaterdag van start tegen landskampioen PSV op bezoek in Eindhoven. Natuurlijk een hele zware klus voor trainer Danny Buis en zijn team om daar te starten. Maar allereerst maar eens even zorgen dat er vanavond een mooie en goede wedstrijd gespeeld kan worden voor het publiek. Want voor de eerste keer dat er een oefenwedstrijd dit seizoen dus gespeeld wordt in het eigen stadion, het Fortuna Sittard Stadion. Fernando Rixenside, die is ongeveer voor een 40% gevuld. En ook op de andere tribunes is in ieder geval publiek en dat zorgt wel voor wat sfeer. En dan staat nu de opkomst van de spelers. Geeft ons de gelegenheid om de basis 11 van deze wedstrijd even door te geven betreffende Fortuna. Op doel Matthijs Brandhorst, in de verdediging Jasper Dalhuis, Siep van Ottelen, Yassine Kili en Siebe Willen. In het veld zien we Philip Bretijn, Oda Romeni, Ivo Pinto en dan hebben we Justin Hüttler, Lequincio Zeefuik en Mohamed Iataren. Dat zijn de 11 die vandaag gaan spelen. Uiteraard zit daar wel wat wijzigingen in ten opzichte van andere wedstrijden in de voorbereiding die er gespeeld zijn. Met name Christopher Peterson, de linksbuiten, heeft toen bijna aan alle wedstrijden is hij aan de start verschenen. En we zien dus ook nog geen Anthony Deskop, die dit seizoen met nummer 9 zal gaan spelen. De nieuw gehaalde spits. En ook degene die over is gekomen van Feyenoord. En daarvoor bij FC Dordrecht onder andere speelde Chilo het Zand. Voor een speler om naar uit te kijken dit seizoen. Hij zit ook op de bank. Ja, zoals altijd in deze oefenwedstrijden zal er echt wel het nodige gewisseld worden later in deze wedstrijd. We spelen in ieder geval een normale wedstrijd als het gaat om de 90 minuten. Dat in tegenstelling tot bijvoorbeeld de thuiswedstrijd tegen Genk, die met 2-1 gewonnen werd. Daar werd 3 keer 30 minuten gespeeld. En dat is natuurlijk om zoveel mogelijk spelers wedstrijdritme op te laten doen. En natuurlijk voor trainer Danny Buis om te kijken welke spelers in vorm zijn. En hoe zijn basis 11 aan de start van de competitie uit gaat zien de volgende week. De handjes zijn geschud. Scheidsrechters maken zich klaar. En ook Apoel Nicosia maakt nog een groepsfoto voorafgaand. Ik zal u echt de moeite besparen om alle namen al meteen te noemen van Nicosia. Maar één speler die moeten we natuurlijk wel noemen. Namelijk de speler die hier vorig jaar nog als linksbuiten fungeerde. Dimitrios Limnios. Hij keert terug in Sittard. Maar dan wel een ander kleur shirt.
namelijk in dat shirt van Apoel. Hij ging terug naar Panathinaikos, waar hij van gehuurd was door Fortuna Sittard. Maar van daaruit is hij meteen transfervrij doorgegaan naar de ploeg uit Cyprus. Nou, de laatste muziek die schalt nog steeds uit de speakers zoals gebruikelijk voorafgaand aan de wedstrijden. En dan is het Apoel wat zo dadelijk de bal gaat openen. Zoals gezegd, de laatste oefenwedstrijd voor de competitie, een soort uitzwaaiwedstrijd. En het publiek staat toch wel aardig op de banken en laat zich goed horen. We hebben er zin in en dat snap ik wel. Het is gewoon een heerlijke voetbalavond als het gaat om de temperatuur. De eerste inworp van de wedstrijd dus voor Apoel. Met nummer 14 staat daar Angel Garcia hier aan die linksback. Vooral eens kijken wat de druk gaat zijn van Fortuna Sittard in deze wedstrijd. Hoe gaan ze spelen? Zullen ze zich als de dominante ploeg gebruiken? Nou, een misseltje in ieder geval was dat van Majoli. En zodoende wellicht de eerste kans voor Fortuna Sittard in de 16 meter. De bal gaat naar de rechterkant naar Wielen. Geeft maar even terug op Pinto. Voorzet. Wordt nog net op tijd weggekopt. En dan in de rebound is het Justin Hübner. De man die al 2 keer scoorde in de voorbereidingen. Hij scoorde namelijk de wedstrijd tegen Lierse SK die met 1-0 werd gewonnen. Toen scoorde hij met het hoofd. En hij scoorde ook het enige doelpunt in de wedstrijd tegen Metz. Die werd met 3-1 verloren van de Franse ploeg. Die afgelopen jaar degradeerde uit de Ligue 1 in Frankrijk. En daar zowaar de eerste poging richting het doel dus van Justin Hübner. Opbouw via Frontis naar de rechterkant. Is daar het eerste balcontact van de oud-Fortunees Limnios. Een beetje verwarring. De scheidsrechter weet ook niet helemaal precies wat hij met aan moet. Is het een hensbal geconstateerd of niet? In ieder geval het wordt hens gegeven in het voordeel van Apoel. En dat is een uitermate interessante positie waar die bal nu ligt. Net buiten de 16. Wellicht de eerste keer gevaar voor het doel van Matthijs Brandenhorst. Die bal gaat natuurlijk over alles en iedereen heen. Wordt wel opgevangen bij de tweede paal door Diego. Die slingert hem nog eens voor. Teruggelegd op Limnios. Limnios krijgt hem niet, want Romeni, hij zit daar goed tussen. Nieuwe overtreding gemaakt, deze keer eerste keer dan in het voordeel van Fortuna Sittard. Halverwege nog de eigen helft. Even terug naar de centrale verdediging, uiteraard dan via Pinto. De man ondertussen met de meeste ervaring hier op het veld bij Fortuna. Hij krijgt de bal weer teruggespeeld en is Fortuna aan het loeren. Ja, het publiek is er wel. Je hoort ze nu in de beginfase niet zo heel veel, dus de spelers op het veld zijn goed te horen. Goeie opening aan die linkerkant. Dan toch weer even terug naar Justin Hübner. Te bereiken. Sigurling, 23 jaar. Uit België overgekomen van Club Next. Speelt in de tweede divisie daar. KV Oostende opgegroeid. De wedstrijd daar gespeeld. In totaal wel 18 wedstrijden al in de Pro League weten te spelen. 68 in het niveau daaronder. 5 doelpunten, 5 assists. Ik kan even laten zien ook deze wedstrijd. Er komen natuurlijk getrapt uit door de eerdagen. En die gaat gewoon. Stop
Fortuna zet meteen druk naar de aftrap. Dat ziet er goed uit. En is het opnieuw Willing. Dat maakt in de eerste paar minuten. Dat is weg. En dan moet ik met op de paal. Een mooi schot van Opini. Is ook niks fout. Misschien wel aan te komen. De wereld die rechterkant via Wielen. In tweede instantie dan wel. Maar staat hij op de spel voor zijn mensen. Ze winnen met deze aanval dan niet door. Dan weer naar de geliefde rechterkant in de openingsfase. Dus Pinto Iatagen al leek over de zijlijn te gaan, mag door. Hübner. De bal dan weer mee aan de linkerkant. Achterin Siepke Mokkelen die het overzicht heeft en de kant kan kiezen. Mooie paas richting de Alaus die mee naar voren is gekomen. Alleen nog genoeg is zijn aanname net niet goed genoeg. Een doeltrap voor Apoel Nicosia. Even wat rust. Opnieuw Fortuna die hoog druk zet. De Cyprioten gewoon nog niet goed onderuit. Dat is één keer echt aan de kant van op de helft van Fortuna gezien. En nu is het wel een goede crosspaas helemaal naar de linkerkant. En wel Garcia. Je ziet wel echt wat ruimte aan de linkerkant met Majoli. Maar hij stond voorlopig zelf nog op. En terug naar Diego. En Diego gaat naar de rechterkant. Naar Angelopoulos. Moment balbezit voor hun dan in deze wedstrijd. Een goede 8 minuten spelen. Laat Fortuna die ruimte wel even ontstaan. Omdat Apoel niet verder komt dan die laatste linie. En nu gaat iedereen opschuiven. Geeft natuurlijk ook wel ruimte om die lange bal te geven aan Garcia. Maar die is te hard. Maar Branderos dus zo dadelijk die doeltrap gaan nemen. Buitenspel als dat door mag. En dan wordt er een overtreding gemaakt. Terwijl de verdedigers van Apoel wijzen naar de grensrechter. Want ze dachten dat Roemenië buitenspel zou staan. En vervolgens wordt er een gele kaart. Vanwege die overtreding. Voor de tweede keer dat spelers van Apoel niet blij zijn met de arbitrage. En voor de tweede keer is dat in het voordeel van Fortuna. Terwijl Roemenië nog even op de grond zit. Roemenië, het zou een buitenlandse naam kunnen zijn. Is het ook wel, maar ik komt wat dat betreft ook echt
gewoon uit Nijmegen. Gehuurd van Oxford United. 26 jaar oud. Een van de tot dusver nieuwe aanwinsten voor Fortuna Sittard. Tot nu toe 8 nieuwe spelers dat Fortuna Sittard aan de selectie heeft toegevoegd. Het zou zomaar kunnen dat er natuurlijk nog wat bij gaat komen als het vertrokken wordt. Maar eerst is dit een kans. Een goede redding. En doelman Beleits op de inzet van Jasper Daalhuis. Voorzet Iataren, moeilijk voor Beleits. En dan in tweede instantie een voorzet. Ja, wat zou het geweest zijn? Het idee van Justin Hübner. Voorzet of misschien toch iets meer richting het doel. Eindigt in ieder geval in een doeltrap. Danny Buis voor het eerst even echt goed te horen hier in het Fortuna Sittard stadion. Die vindt dat zijn ploeg meer druk moet zetten op die doeltrap. Nou, dat is lijkt gelukt met Zeefuik die de bal opzij probeert te geven aan Iataren. Goed ingrijpen daar van Bretijn. En zo leek het weer snel balbezit voor Fortuna. De druk zit er volop op de spelers van Apoel. Dan naar oud-Fortunees Limnios. Daar is niet heel veel liefde meer in dat opzicht tussen een Hübner en Limnios, een oude ploeggenoot. Limnios werd aardig hard tegen de grond gewerkt. En zodoende een vrije trap. Hetzelfde spelbeeld nu de laatste 5 minuten nadat Fortuna die openingsgoal heeft weten te maken. Middels Philip Bretijn die dus de openingsgoal op het bord wist te zetten. Apoel mag van Fortuna wel die laatste linie de bal links-rechts pasen, maar ze mogen niet verder naar voren totdat het moment is waarop Fortuna gezamenlijk druk gaat zetten. En dan moet Apoel wel die lange bal spelen. Is het voornamelijk Fortuna wat dan over het algemeen snel weer de bal terug heeft. Deze keer niet opnieuw een overtreding gemaakt op Limnios. Ja, ik weet niet hoe blij dat hij op dit moment is om terug te zijn in zijn oude stadion. Excuses was deze keer niet Limnios, maar het was Pedroso die van kant was gewisseld. Apoel weer in die laatste linie opbouwen. Eerst is het Diego die als centrale verdediger aan speelt. Dan gaat hij terug naar doelman Beleits en dan waarschijnlijk weer naar Leifries, want dat zijn de enige spelers die bereikbaar zijn op de korte afstand. Want Fortuna heeft de zaak gewoon goed op orde. Er ligt wat ruimte nu wel aan de linkerkant. Met Marquinhos in de bal. Tot naar links op Garcia. Toch weer terug via Frontis, terug naar Leifries. Dus ja, die mogelijkheid tot aanvallen inmiddels wel weer verkeken. Natuurlijk wel wat uit die wedstrijd. We wachten op die lange bal naar voren. Overtreding dan gemaakt in dit geval door Wielin. Wel snel en vat het spel aan de linkerkant. Majoli. Deze keer geen overtreding. Dus wellicht een keer weer wat tempo voor Fortuna in de aanval. Maar niet als de korte combinatie misgaat met Iataren en met Philip Bretijn.
overtreding hoor, deze fase. Nu dan wel een wat fijnere plek voor Apoel. Vervelend tikje even van Zeefuik. Dat moet even wachten voordat hij vrij trap genomen ging worden door Diego. Nu behalve Iataren allemaal op de eigen 16, de lijn. Opgenomen door Sastre naar die rechterkant. En het eerste schot van Joli werd heel snel gekraakt. Er is nog geen bal echt in de buurt geweest van Matthijs Brandenhorst. Na ruim een kwartier spelen. En natuurlijk wel de verhoudingen weer. Tussen Fortuna Sittard en Apoel Nicosia die bijna 100 jaar bestaat. 99 jaar om precies te zijn. Ooit de allergrootste club met afstand van Cyprus. Maar ook daar is de laatste jaren veel verandering in gekomen. Een club die diep in de schulden zit. 2 jaar geleden nog met 31 miljoen en dat is al opgelopen richting de 50 miljoen. In gesprekken zijn met investeerders om alleen maar te kunnen overleven. En dat is ook een bekend fenomeen in het profvoetbal. En Apoel zit daar natuurlijk middenin. We zien wel een paar jassen uitgedaan de afgelopen jaren. Een goede combinatie van Fortuna Sittard, terwijl Majoli op de grond ligt geblesseerd. Ik kan me voorstellen dat Fortuna deze aanval gaat stoppen in een vriendschappelijke wedstrijd. En Fortuna deed het niet, dus deed de scheidsrechter het wel voor ze. Dat is jammer, want er leek eindelijk wel weer eens wat combinatiemogelijkheden en ruimte aan die linkerkant. In de laatste 10 minuten hebben we Fortuna niet echt meer zien voetballen, zoals in de openingsfase. Even die problemen van Apoel. Als je kijkt naar een periode vanaf 2000 waren ze extreem succesvol. In 17 jaar wonnen ze 12 keer het landskampioenschap en 7 keer ook de beker. Het bekendste verhaal van Apoel Nicosia is natuurlijk wel het jaar van 2022, 2023. Nee, dan moet ik even iets terug zelfs nog. 2011, 2012, toen haalden zij zomaar de kwartfinale van de Champions League. Waarin ze een pool wisten te winnen van onder andere FC Porto, Shakhtar Donetsk en Sint-Petersburg. Ze stunten dan ook nog in de knock-outfase door Olympique Lyonnais te verslaan en zomaar de kwartfinale te halen in dat jaar van 2011, 2012. Maar die geschiedenis is echt al ver verdwenen bij deze toch wel grote club. Die niet alleen beschikt over een voetbalclub, maar ook op het hoogste niveau uitkomend in basketbal, competitie, handbal en badminton. Fortuna is hier toch veruit de betere ploeg vanavond. We moeten eigenlijk die scoren zo gaandeweg de eerste helft wel proberen uit te gaan breiden. Dan zal het tempo wel omhoog moeten bij het Fortunese. Fortuna dan eindelijk weer eens met snelheid op de helft van Apoel. Probeer via Iataren en Zeefuik te bereiken, lukt niet. Dus er plotseling wel wat ruimte voor Apoel. Zeker aan die linkerkant. Wordt Marquinhos weggestuurd. Goed weggekopt daar in eerste instantie en opgevangen door Daalhaus die hem dan ver naar voren trapt. Zeefuik, hij wordt niet echt lekker bereikt. Boomlang een nieuwe spits van Fortuna Sittard, 1,97 meter. Gehuurd van AZ Alkmaar. Daar heeft hij wel toch 62 wedstrijden in de Eredivisie weten te spelen. Veel Eredivisie ervaring.
7 goals gemaakt, 4 assists in al die wedstrijden. Hij zal het waarschijnlijk wel moeten gaan uitvechten in de spits. Samen met Descott, die daar die basisplaats gaat krijgen. En het vertrek natuurlijk van Kai Sierhuis en Paul Gladon. Een goede 20 minuten gespeeld. De eerste 5 tot 6, 7 minuten, die waren prima. Daarna is het wel echt wat in elkaar gezakt. Geen kans meer gezien aan de kant van Fortuna. Om het zwijgen aan de andere kant. Slechte uittrap wordt dus opgevangen door Fortuna Sittard. En dan gaan kijken of daar een plekje te vinden is. Veel kappen en draaien door Okili om een opening te vinden in die zijkant, maar dat lukt maar niet. Dus weer terug naar achter. Siep van Ottelen naar Hübner en die maakt dan de oversteek naar Pinto. Loopactie hoor van Wielen. De rechtsback die mee opgekomen is, wordt niet gezien. En ze doen het nog steeds op het middenveld. Tegen Yassine Okili kreeg niet heel veel bij. Maar uiteindelijk is dus Appelwel weer een balbezit in die laatste linie. Fortuna schuift eindelijk weer eens een keer met z'n allen op. In ieder geval die mogelijkheid op de lange bal wat meer uit handen. Ze staan allemaal buiten spel. En kan Fortuna wat meer druk zetten op de verdediging. Ja, precies zoals ik zei. Iedereen schuift op van Fortuna. Dus een lange bal, dat mondt al automatisch uit in een buitenspelsituatie. Wat ook nu het geval is. En zo kan Fortuna dus op de middenlijn hopelijk weer eens een keer in de 16 gaan komen. En dat moet dan via Zeefuik gebeuren nu. In de 16, dat is gelukt. Nu nog een afspeelmogelijkheid vinden. Geen overtreding gegeven, maar wel balverlies. En dus geen nieuwe kans voor Fortuna Sittard. We gaan 22,5 minuut spelen. Een lang balbezit daar voor Garcia, opgevangen uiteindelijk door Iataren. Moet wel opnieuw weer terug naar die laatste linie. Wel echt 5 verdedigers op een lijn. Dat is voor Fortuna wel echt moeilijk spelen tegen dat lage blok en veel verdedigers. Zo komt Fortuna natuurlijk niet in het gevaar in de eerste 23 minuten, maar echt makkelijk kansen uitspelen. Dat blijkt ook wel een behoorlijke opgave. Net dat tikje op Bretijn, wel een en al vriendelijkheid daar. Balbezit dus voor Fortuna, heel kort genomen vrije trap door Iataren. En daardoor is nu wel balbezit nog steeds voor Fortuna. Okili. Door naar Iataren. Nou, dat is een mooie loopactie daar. Aan die rechterkant, laag voor. Schot van Daalhuis op de arm. Geen hands natuurlijk. Bretijn even ruzie met de bal. Zo doen een linie terug, maar eindelijk weer eens wat druk van Fortuna. Goed doorzetten van Romeni. Alleen iets te veel in de ogen van de scheidsrechter, dus opnieuw een vrije trap op eigen helft voor Apoel Nicosia. Nicosia zou ik eigenlijk zelfs moeten zeggen.
beetje het vertrouwde spelbeeld van het laatste ruime kwartier, bijna 20 minuten. Nicosia mag opbouwen aan die laatste linie. En als ze wat dieper komen, dan sluit Fortuna aan dichter op de man en weet ze heel snel de bal te veroveren. Thijs Branderos lag een bal aan de voeten. Het is lang geleden dat er balcontact was voor de doelman van Fortuna Sittard. Weer eens aan die linkerkant. In de openingsfase ging alles over rechts. De laatste periode is ook die linkerkant wat meer gevonden. Een goede actie daar van Roemenië en dan laag voorgegeven naar de tweede paal Iataren. Iataren terug op Wielen, dat moet een schot opleveren. In de buik van de speler van Apoel. Goede aanval daar van Fortuna Sittard. Goede voorzet daar van Mohamed Iataren weer uit het niets zoals hij dat kan. Perfecte voorzet afleveren op Zeefuik. Net niet genoeg kracht achter de bal weet te krijgen en zo de bal tergend langzaam voorbij aan de paal ziet gaan. De doelman Vit Belec weer even opgelucht adem kan halen. Maar dat was in ieder geval een goede paar minuten van Fortuna Sittard. 2 kansen daar gecreëerd. We hopen dat de Fortunezen dit willen doorzetten. Dat wordt meteen afgefloten. Verzorging moet het veld in. Het ziet er niet goed uit. De speler van Apoel. Ja, die is gewoon even buiten bewustzijn gegaan. Buiten bewustzijn geraakt. En daar komt de clubarts natuurlijk ook bij. Dus er wel even voorzichtig mee zijn wat daar gaat gebeuren. We zullen maar even wat oponthoud kunnen betekenen in deze wedstrijd. Het lijkt toch niet alsof daar echt iemand in de buurt was. Opmerkelijke situatie. Het is niet dat er een heel hard contact was. Nou, uiteraard wordt het wisselgebaar gemaakt, dat is duidelijk. Maar dan is wel het goede nieuws dat het wisselgebaar gemaakt wordt. En dat de speler is ook gewoon bij het bewustzijn inmiddels. En hij wordt langzaam overeind geholpen. Het gaat om Angel Garcia, de linksback. Altijd wel even een schrikmomentje natuurlijk. Als een speler zomaar op de grond blijft liggen en de eerste kleine halve minuut geen beweging laat zien. Maar hij staat weer op eigen kracht Garcia en dat is natuurlijk het allerbelangrijkste, zeker in een wedstrijd als vanavond. Danny Buijs heeft deze tijd benut om zijn manschap naar de zijlijn te halen. Hij stond voor de dugout Fortuna Sittard instructies te geven. Het Fortuna Sittard publiek klapt voor Garcia. Die toch wel aangeslagen nu naar de zijlijn wordt gedirigeerd met koud ijs in zijn nek. En zo hebben we dan een nieuwe speler aan de kant van Apoel. Het gaat om Konstantinos Stafylidis. Hij zal dus de plek van de onfortuinlijke Garcia gaan overnemen. Goed, de bal rolt weer. Laten we hopen dat Fortuna weer die aanvalsdrift kan laten zien zoals de afgelopen 5 minuten. Dat zag er wel goed uit, nadat er 20 minuten heel weinig gebeurd is in deze wedstrijd. Terwijl de ruimte nu opeens daar is voor Apoel. Een goede drive is dat. Ik twijfelde heel even of hij zich moest laten vallen. Maar hij bleef op de been en kwam toch heel erg ver. Bijna een kans daar voor Apoel. Het zou de eerste keer geweest zijn dat Apoel een stuk het doel kon lossen van Thijs Branderos. En dat na een half uur spelen. Het ging om Majoli. Fortuna heeft in ieder geval weer controle over de bal.
Goede opening aan de linkerkant. Romeni. Dat is dan een overtreding. Dat is een mooie plek natuurlijk voor Iataren om daar een scherpe voorzet af te leveren. Bijvoorbeeld bijna 2 meter lange Zeefuik. Goed, half uur gespeeld. 1-0 nog steeds voor Fortuna Sittard. Goede kans zojuist gezien op 2-0. Zou natuurlijk wel in de krachtsverhoudingen passen, want Fortuna Sittard gewoon veel sterker dan Apoel. Nu dan, wellicht, met een voorzet van Iataren. Strakke voorzet, zoals altijd. En Justin Hübner bijna opnieuw met zijn hoofd. Scoorde dus al 2 keer in de voorbereiding. Onder andere tegen Lierse ook met het hoofd. Was weer opnieuw dichtbij. Goed verdedigd wel door de 2 verdedigers van Apoel. En ze doen de doeltrap. Goeie actie daar aan de linkerkant. Krijgt hem op terug. Ja, en dan wordt er buiten spel gevlakt. En dat is jammer, al is het maar voor de actie. Hij maakt een goede indruk hoor, Oleg Romeni in deze wedstrijd. Veel aan de bal, veel acties, gaat ook naar die linkerkant. Laat dus ook zien dat die man uit kan spelen en dan de loopactie kan maken. Jammer genoeg net buiten spel. Maar Fortuna gaat meteen weer jagen. Dat is natuurlijk wat we graag zien. Goede balaanname daar. Dit keer van Marquinhos, die dan de voet wel hard wordt dwarsgezet door Zeefuik. En ze doen er weer een vrije trap. En wel de angel uit de aanval. De laatste paar minuten gaat het spel iets meer op en neer. Tempo gaat wat omhoog. Dat is prettig om dat te kunnen vermelden. Probeert dat wel weer een opening te vinden. We even terug naar die laatste linie. Fortuna laat zich weer even inzakken. Geeft daarmee wel de ruimte weg. Stafilidis, de invaller. Aan de bal. Dan terug naar Frontis. En dan via Diego. Probeerde naar voren te spelen. Dat lukte hem niet. Dan wordt er een overtreding gemaakt op Zeefuik. Dan is er weer balbezit voor Fortuna. Zoals Fortuna vandaag begonnen is, zal natuurlijk in grote lijnen wel overeen kunnen komen met de Eredivisie opening volgende week zaterdag tegen PSV. Een paar gevallen die staan zeker nog niet helemaal vast. Peterson heeft zoals gezegd veel gespeeld in de voorbereiding, maar ook een Descott. Nou, hoe vaak gaan we hem zien? Hij heeft nummer 9 gekregen. Dat betekent dat hij dan misschien eerst spits gaat zijn of gaat dat toch richting Zeefuik? Die antwoorden die kunnen we na afloop wellicht vragen aan Danny Buis. Maar we gaan ze sowieso krijgen de volgende week. Fortuna weer rustig aan het opbouwen. Terwijl Danny Buis aangeeft aan Siebe Willen dat hij te hoog staat. Hij moet lager staan. Om daardoor makkelijker bereikbaar te zijn voor zijn medeverdedigers. Deze keer niet echt lekker ingespeeld door Pinto, maar Pinto is in eerste instantie boos. Omdat hij die bal wel heel slecht aangespeeld kreeg door Siep van Ottelen. En zodoende in tijdnood kwam en die paas op Wielen niet kon afleveren. Goed, levert allemaal geen gevaar op. Fortuna Sittard probeert weer opnieuw aan te vallen. Romeni verslikt zich in de bal. Zeefuik bijna daar de paas onderschept. Moet Apoel dus weer voor de lange bal gaan. Opgevangen dan door Pinto. Galo staat even achter de aanvaller aan. De Frontis, eigenlijk is het middenvelder, maar hij fungeerde even als rechtsbuiten. Dus deze balbezit dus voor Apoel. Nog 10 minuten te gaan in de eerste helft. Aan de linkerkant, richting Stafilidis. En dan naar zijn linksbuiten Majoli.
4 man meteen rondom Staphylides. En zodoende balbezit voor Fortuna. Mooie lange opening aan de linkerkant. Op Romeni, maar over Romeni heen en de bal gaat over de zijlijn. Weer opnieuw balbezit voor de Cyprioten. Altijd weer eerst opbouwen via die laatste linie. Dan iets meer ruimte gekomen aan die linkerkant. Omdat invaller Staphylides wat hoger staat op het veld dan zijn voorganger Garcia. Fortuna laat het tot daar gebeuren. Ze staan het echt toe. En dan is het tijd om op te schuiven en in te grijpen. Zodoende na 35 minuten spelen. Matthijs Branderos nog geen bal in zijn handen gehad. Misschien 2 keer een bal in zijn voeten. Voor de rest heeft hij vooral staan kijken naar het spel wat allemaal voor zich en op de middellijn aan het ontvouwen is. Het tempo weer aardig is gezakt en Apoel Nicosia nu wel een opening vindt aan die rechterkant met Fontys. Ziet de bal over de zijlijn gaan, over de achterlijn gaan, krijgt daar wel een corner voor. Nou, daar zijn toeschouwers op de Fernando Rixen site het absoluut niet mee eens, ze zitten er heel dicht op. Rixen, altijd die koning van de club, zou deze week 50 jaar geworden zijn. En mooi dat hij bij die cornervlag voor altijd vereeuwigd staat met zijn foto en die tribune natuurlijk naar hem vernoemd is. Is het wachten op de corner, de allereerste corner dus van Apoel. Kan hij zwaar ingekopt worden door Pedroso en Matthijs Branderos voor de eerste keer met zijn handjes aan de bal om hem over de lat te tikken. Hij durft hem toch niet klem vast te pakken. Hij tikt hem over de lat en geeft dan een corner weg aan de andere kant van het veld. Maar Marquinhos, bekende voetbalnaam, die speelt er echt wel bij een andere club. Die zal zich gaan bemoeien met deze corner. Tweede corner in korte tijd voor Apoel Nicosia. Branderos komt uit en heeft een klem vast. Goede actie van de doelman. En dan gaan zij meteen kijken of er ruimte is. Die is er niet. Pinto probeert het aan de rechterkant. Niet te bereiken. En dan gaat weer die lange bal naar Romeni. Doelman Felix twijfelt even. En in 2 instanties heeft Belac hem dan wel vast. Wordt dan weer met name geappelleerd door de Fernando Rixen side. Die op lijn zitten met die 16 meter. Met die rand. Waar doelman Belac die bal in tweede instantie vastpakte. Zij vonden dat het buiten de 16 was. Het gaat natuurlijk om wat de scheidsrechter ervan vindt. En die vindt dat er niks aan de hand was en wordt er gewoon doorgevoetbald. De 40 minuten. De stand is nog steeds 1-0. Na 4 minuten stond die 1-0 al op het scorebord. Eerlijkheid gebied te zeggen, het voelt alsof Fortuna met 2-0 voor staat. Maar er zijn zeker een paar kansen geweest, terwijl dit wel een flinke tik is op de knie van Iataren. Maar Iataren ging eerst naar de grond, staat wel meteen op gelukkig en loopt naar voren toe. In ieder geval overtreding. Ja, zoals gezegd dus maar 1 keer wist Fortuna het doel te treffen. Heeft een 2-3 goede kansen nog gehad daarnaast. Van de grootste opname kwam van Zeef uit. Een strakke voorzet van Iataren. Opening van Pinto aan de linkerkant dan weer richting Dalhaus. Komt er niet bij. Toch weer balbezit voor Apoel Nicosia. Dan zal misschien de statistieken betreffende balbezit elkaar niet zo heel veel ontlopen. Maar iedere keer dat Apoel een balbezit is geweest, was het vooral op de middellijn. Deze keer komt er dan wel een voorzet, dus geen enkele spits in de buurt. De 3 verdedigers van Fortuna laten die bal rustig lopen. En dan met een schouderduw weet Dalhaus die bal over de zijlijn te laten lopen dan. Dus we hebben die eerste 40 minuten erop zitten.
van deze eerste helft. De parallel die te trekken is met de andere 4 oefenwedstrijden is dat Fortuna sterk begon. Alleen de parallel die niet zozeer te trekken is dat in de andere 4 oefenwedstrijden werden veel kansen gecreëerd door Fortuna in die openingsfase. En vandaag behalve het doelpunt in die 4e minuut, na niet veel kansen te noteren, hebben we echt moeten wachten tot een minuut of 25. Tot er weer wat druk kwam vanuit de Fortunezen. Wel een comfortabele 1-0 op het scorebord. Met die 5 minuten nog te gaan tot aan de rust. Doeltrap dan van Brandhorst, lang naar voren, gaat weer over Roemenië heen, kan opgevangen worden door Apoel. Mag door van de scheidsrechter en zodoende kan er wat ruimte ontstaan aan de linkerkant. Limnios, de oud-Fortunees, nu aan de andere kant terechtgekomen. Een korte combinatie. Eindelijk wat meer bewegende spelers voorin bij Apoel. Daardoor gaat het spel ietsje sneller op en neer of is het tempo weer wat hoger. En voor ons volgens Zuid-Limburg natuurlijk wel, als het gaat om de verkeerde ploeg in dit geval, willen graag Fortuna veel zien aanvallen en veel balbezit zien hebben. Dat is met nog in 3 minuten tot het rustsignaal niet het geval. Dus Apoel wel al enige tijd een balbezit is. Eigenlijk meer beweging bij de ploeg uit Cyprus. Daardoor hebben ze ook wat meer afspeelmogelijkheden gekregen. Dan is dit natuurlijk wel jammer dat Okili niet verder mag na deze ingreep. Want dan was er ruimte geweest voor onder andere Zeefuik en Iataren die mee voorin waren. Het is weer opnieuw balbezit voor Apoel Nicosia. Weten de Cyprioten te ontwikkelen. Dat is gewoon een goed afstandsschot. Daar gegeven door Majoli. Brandhorst opnieuw in actie. Dat was eerst uit een corner. Dan moest hij een kopbal over het doel tikken. En deze keer op een afstandsschot van Majoli. Wist hij de bal te keren met zijn handen. Majoli en Limnios van positie gewisseld. En dat levert toch wel wat op. En dit is gewoon een goede kans van Pedroso. Voor de tweede keer. Eén keer was al een afstandsschot van Pedroso. Een kopbal van Pedroso die Brandhorst over het doel moest tikken. Maar dit was wel de grootste kans voor Apoel in deze eerste helft. En jammer genoeg moeten we constateren dat in die laatste 10 minuten Apoel het betere heeft van het spel. Goede ingreep daar van Marquinhos. En verliest Fortuna opnieuw de bal. Dan kan Fortuna weer niet gaan aanvallen. Dan moeten ze terug. Omdat Nicosia weer de ruimte en de rust aan de bal heeft. En die linkerkant nu naar Staphylidis die weer kan opstomen. En Limnios die staat op zijn geliefde linkerkant. Vorig jaar bij Fortuna speelde hij ook meestal op die positie. Dus weer Marquinhos die een hoogstandje in gedachten heeft. Wel goed verdedigd in het geval van Wielen. Waar Wielen in de eerste 10 minuten heel veel aanvallende acties had. Dat hij zich nu toch echt beperkt tot verdedigende acties. Er is nog een halve minuut reguliere speeltijd te gaan. Dan komt er wellicht weer een afstandsschot van Apoel door Saskia. En nu is er eindelijk weer eens een keer ruimte voor Fortuna. Moet het snel gaan. Goed gelopen van Roemenië. Ruimte gemaakt door Zeefuik aan die linkerkant. Die krijgt dan ook de bal. Het wordt de actie aan het schot. Dat was wel snel gedaan en dat moet erin. Ja. En zo is het dan toch een klein beetje tegen de verhouding in, maar wel een 2-0 voorsprong voor Fortuna. Zeefuik had de bal, weer snel te schieten. Snel gedraaid en snel geschoten.
Niet voldoende verwerkt door doelman Belec. En daar staat Ole Romeni op de juiste plek. En schiet hem dan met een stuit over de doelman heen. En is het toch op slag van rust. 2-0 geworden voor Fortuna Sittard. Op de 10 maakt het doelpunt. Zijn naam Olle. Inderdaad, dankjewel. En de extra speeltijd in deze eerste helft hoor je zo. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland in rust, dat heel Holland in rust. De extra speeltijd. Ole Romeni, hij speelt echt een goede eerste helft. 2 minuten. Gehuurd dus van Oxford United. Is ook international van Indonesië. Eigenlijk de hele jeugd bij NEC doorlopen. Daarna ging hij naar Willem II, FC Emmen, naar FC Utrecht en toen naar Oxford. Waar hij nu dus is neergestreken in Sittard. 82 wedstrijden Eredivisie ervaringen. 14 goals en 1 assist daarin gemaakt. En een van de positieve opvallende spelers in deze eerste helft. En de laatste oefenwedstrijd dus voor aanvang van het nieuwe seizoen voor Fortuna Sittard. En zodoende dus ook zijn allereerste doelpunt in dienst van Fortuna Sittard. Inmiddels aangekomen dus in de blessuretijd. Bijna 2 minuten blessuretijd zit erop. Er is natuurlijk een andere blessurebehandeling geweest van Garcia. 2 doelpunten gevallen. Dus er zal er ietsje bij komen. Dat is natuurlijk in oefenwedstrijden dat dat niet op een bord te zien is. En dat het gewoon even afwachten is wanneer de scheidsrechter het genoeg vindt geweest. En dat is nu precies na 2 minuten. Is het rust tussen Fortuna Sittard en Abdel Nicosia. Dat is 2-0 voor de Fortunezen. Doelpunt vroeg na 4 minuten door Philip Brittijn. En de 2-0 op slag van rust gemaakt door Ole Romeni. Terwijl Danny Buis zijn teamgenoten nu richting de Van Anten-tribune stuurt. Gaan wij wel even rusten. Met 15 minuten uiteraard. En daarna zijn we dan weer terug met de tweede helft. En met het vervolg van deze livestream bij L1. De kop aan te bieden. Wordt jouw kaart namelijk verkocht, dan ontvang je 1/17 deel van de Aziopade Retour. En de eerste wedstrijd is uiteraard het membership weer helemaal beschikbaar voor jezelf. Bekijk alle tarieven en voordelen even op www.fortunamembership.nl. En waarschijnlijk hebben ze al gezien hier op de tribune ook de mooie bordeaux-rode uitshirts van Fortuna Sittard. Met op de stadspatrones Sint Rosa. Die zijn afgelopen zondag tijdens de Vendag gelanceerd. En hebben ze nog niet aan je collectie toegevoegd. Dat kan door een bezoekje te brengen in de fanshop in de stad of uiteraard ook online aan te schaffen via de website van Fortuna Sittard. Wij draaien muziek richting de tweede helft om even lekker in de sfeer te blijven. Ik glühe gern vor. Und welche Lampe aus den 70ern? Ich glühe gern vor, ich geh gern raus. Wer haut die Sicherungen aus? Wer ich ein Müllstück? Und welche Lampe aus den 70ern? Ich sag die Kernkraftwerke leer. Davon 2000 aufgenommen. Wer ich ein Müllstück? Und welche Lampe aus den 70ern? Ich glühe gern vor, ich geh gern raus. Wer haut die Sicherungen aus? Wer ich ein Müllstück? Und
wereld rond. Ik wil niet er naartoe. De zon zien zakken in de zee. Zonder zon achter met z'n twee. En zeg ik dat ik je met me mee. De zon zien zakken in de zee. Zonder zon achter met z'n twee. En zeg ik dat ik je met me mee. De zon zien zakken in de zee. Voelen zonder wachten met z'n twee. En stijg ik op dan vlieg jij met me mee. De zon zien zakken in de zee. Voelen zonder wachten met z'n twee. En stijg ik op dan vlieg jij met me mee.
Apoel Nicosia hebben wij 2 wissels. Nummer 4, Georgios Angelopoulos. Die is in de kleedkamer gebleven en we zijn vervangen. Dat is nummer 5, Milos Degenek. En de tweede wissel, de zijde van Nicosia, dat is nummer 29, Diego Silva Rosa. Hij is vervangen door nummer 32, Ionis Aframidis. Dat zijn ze. En dat zijn dus nu de 2 helft die nu op het veld staan. Die gaan beginnen aan de tweede helft met een ruststand van 2-0. Veel plezier in deze tweede helft. Goedenavond en weer welkom terug bij deze livestream van L1 op YouTube voor de tweede helft tussen Fortuna Sittard en Apoel Nicosia. We zien dat er niet genoeg mensen zijn die aan het kijken zijn. Laat het ook even weten in de comments wat je bijvoorbeeld de beste speler vond van de eerste helft bij Fortuna Sittard. Ik ben best wel benieuwd hoe jullie daarnaar gekeken hebben. Want zo te zien, en het is niet alleen zo te zien, het is gewoon zo. Fortuna staat met dezelfde 11 namen op het veld aan het begin van de tweede helft. Terwijl aan de kant van Apoel Nicosia slechts 2 wissels zijn doorgevoerd. Het is wel mooi om te zien dat we in ieder geval deze 11 de basis 11 gaan zijn en dat we doorspelen ook in die tweede helft. Zoals altijd ook interessant is om te zien wat Danny Buijs en spelers heeft toegesproken of heeft verteld over het spel. En van heel het spel wijze. De eerste helft had 2 gezichten, een heel goed Fortuna in de openingsfase met een goede voorsprong. De eerste kans daar bij gaan komen voor Apoel. Goed verdedigen, maar niet goed genoeg, want er komt een afstandsschop van Frontis. Die gaat ook frontaal voorlangs aan het doel van Brandenhorst. Fortuna opende dus heel sterk in de eerste helft. Zakte wel behoorlijk terug in het middengedeelte en liep de bal ook veelal aan Apoel. Totdat in de 45ste minuut de 2-0 op het scorebord kwam met een snelle uitbraak. Dus we scoren 2-0, dat is prima. We hopen dat we in de tweede helft ook verwend gaan worden. Evenals supporters hier in Sittard. Het is gewoon een heerlijke voetbalavond als het gaat om de temperatuur. Lekker met vrienden op de tribune met elkaar zitten en voetbal kijken. Niet veel beter dan vrijdagavond, terwijl een voorzet daar is van Jasper Daalhuis, opgevangen door doelman Belic. En zodoende gaat Apoel weer in balbezit zijn, zo aan het begin van die tweede helft. Wel weer een balbezit aan die linkerkant. Er is weer ruimte, moet even teruggestapt worden, ook door Philip Bretijn. Een mooie opening aan die rechterkant. Johan Sastre. Speelt hem kort met Majoli. Goede combinaties dus van Apoel. Die voorzet, goed voor zijn man gekomen. Door Sibe Wielen. Aanval nog niet voorbij van Apoel Nicosia. Pinto uitgestoken been, net voldoende om de bal weg te werken. Er wordt een overtreding begaan door Roemeni, die daar ook een gele kaart voor krijgt, de doelpuntenmaker van Fortuna Sittard. Een overtreding die werd gemaakt op de middenvelder Frontis. Een van de spelers die sowieso veelvuldig betrokken is in de aanvallen van Apoel Nicosia. Natuurlijk een mooie plek voor een vrije trap. Dat weet ook Mohamed Diatare. Misschien ook daarom dat hij zo dicht bij de bal staat. Maar hij doet het vooral om even te wachten. En de vrije trapnemer even wat af te leiden. Alvorens hij afstand gaat nemen. Invaller Degenek. Die staat bij de bal. Samen met andere invallers. Staffelidis, 1 van 2 gaat trappen. Zo, dat is een droog schot. Laag in de hoek. En dan laat hij keeper Matthijs Brandenhorst zomaar kansloos. Een mooi hard schot. In de lage hoek van Johan Sastre. Dat is de doelpuntenmaker. We zijn van Apoel is nummer 25,
Sastre. Dat zijn van die doelpunten die je niet zo snel ziet aankomen. Maar ja, vanuit een dode spelsituatie recht voor het doel weet Johan Sastre de juiste hoek te kiezen. In ieder geval niet de hoek waar Matthijs Brandenhorst daarbij komt. En zo krijgt Matthijs Brandenhorst in ieder geval geen clean sheet deze avond. Het is dan 2-1 geworden. Nicosia wel wat meer geloof om hun oefencampagne hier in Nederland positief af te sluiten. Terwijl daar wel goed verdedigd wordt. Dat was nodig. Zeefuik was dicht in de buurt van de bal. Fortuna vangt daar de bal goed op. De korte combinatie ziet er goed uit. Kan er wat ruimte ontstaan nu aan de linkerkant. Eerst Romeni. Nee, het gaat toch terug. Via Hübner die nu naar de linkerkant naar Dalhaus gaat. Dalhaus weer terug naar Hübner. Opnieuw terug naar Dalhaus. Goede aanval aan die linkerkant. Net de voorzet te kort om bij Iataren terecht te komen. Opgevangen door Pinto. Iataren komt Staphylides even inglijden. Dan weet hij de bal te onderscheppen voor een inworp van Fortuna Sittard. Ik zie ook inderdaad dat in onze comments op YouTube de vrije trap wel op waarde wordt geschat. Een prachtige vrije trap. Kijk wat Fortuna er tegenover kan zetten. De bal komt wel in de 16 laag, maar niet voldoende. En Staphylides trapt de bal ver naar voren. Komt nog aan ook nog bij Marquinhos en die dan een overtreding meekrijgt. Omdat Philip Retijn hem in de rug loopt. Doelpuntenmaker Sastre, een duel met Romeni. 2 doelpuntenmakers inmiddels. En Sastre dacht, als ik nu gewoon op mijn knieën ga zitten, dan wacht ik gewoon tot de scheidsrechter fluit. Dat gebeurde ook. En dus is het opnieuw Apoel Nicosia die aan de bal is. Buis met flinke aanwijzingen richting Jasper Dalhaus. Die in zijn ogen niet helemaal goed stond. Lang bal naar voren, goed opgevangen. Fysiek sterk natuurlijk, Zeefuik. En dan moet dit zeker een overtreding zijn. Hij is wel pijn gedaan. Zal zo dadelijk ongetwijfeld weer opstaan en verder gaan. Lequincio Zeefuik. Familie Zeefuik enigszins wel te vergelijken met familie Timber. Omdat Zeefuik ook 3 broers heeft die op hoog niveau voetballen. Nee, het is geen Arsenal, dat geef ik absoluut toe. Maar een familie waar voetbal in het bloed zit. Dat is ook Zeefuik, de huurling van AZ. Nu in de kleuren van Fortuna Sittard. Het zou mooi zijn als hij zijn strijd kan belonen met een bal erin te koppen op de voorzet van Iataren. Dat wordt verwerkt tot een corner. Zwaar sfeer op de tribune, de Van Ander Rixenside. De Van Ander Rixenside moedigt Fortuna aan. En in dit geval natuurlijk de corner van Iataren. Het zou een mooi moment zijn om weer iets aan de score te doen. Dat is druk voor het doel van Belets. Die weet er toch nog een vuist tegenaan te krijgen. En dan in het duel over de zijlijn wel inworp voor Jasper Dalhaus. Fortuna even met iets meer pit in het spel. Nee, jammer dan dat ze nu de inworp tegenkrijgen, waar Zeefuik het absoluut niet mee eens is. Okili is het, sorry, die de bal over de zijlijn werkte. Opnieuw dus weer balbezit voor Apoel Nicosia. Zoals we eigenlijk een groot gedeelte van de eerste helft ook gezien hebben. Net over de middenlijn. Zo waar een actie is gevaarlijk.
Als een flinke uithaal daar van Lafies. En die krijgt daar terecht een gele kaart voor. Hij verslikte zich in zijn eigen actie. Hij probeerde dan nog te redden wat er te redden viel. Neemt hij natuurlijk zomaar niet helemaal de bal mee. Maar met name ook Justin Hübner neemt hij mee. Die overeind geholpen wordt door Siebe Wielen. Maar dat was wel een flinke overtreding. En dus opnieuw een gele kaart. Loopactie werd er gemaakt door Roemenië. De bal gaat wel naar de linkerkant. Nu naar Dalhaus. Goede aanname. Goed meegenomen. Houdt daarmee balbezit. Wordt flink op de huid gezeten door 3 spelers daar van Nicosia. Weet balbezit te houden om terug te geven aan Hübner. Die gaat dan richting Bretijn. En Bretijn aan de rechterkant met Pinto. Ziet eruit als een wat meer vloeiende aanval. Goede combinaties. En dan jammer genoeg de paas niet zuiver. Dan Pinto hem terugpakken. Ja, dat kan hij wel. Maar ten koste van een overtreding. Met de bekende passie van Pinto gaat hij richting de assistent scheidsrechter om zijn ongenoegen te uiten. Het maakt voor hem echt niet uit of dit een oefenwedstrijd is. Of dat hij volgende week in een vol Philips Stadion tegen PSV aan het spelen is. Hij eist altijd het maximale van zichzelf en ook van de teamgenoten. Want niet zelden, ook al in deze wedstrijd, laat hij duidelijk aan zijn teamgenoten weten dat het nog niet altijd goed genoeg is. Sittard nu wel wat meer een balbezit de laatste fases, de laatste paar minuten. Het is prettig om dan naar het spel te kijken. Waarbij de korte combinaties te zien zijn. Alleen ze zijn nog niet helemaal gepolijst. Ook nu korte combinatie met Iataren. Komt niet bij zijn medespeler Okili terecht. Wordt er wel goed druk gezet door Okili. En dat levert hem zomaar een corner op. Iataren is er als de kip erbij om deze corner te gaan trappen. Heeft hem al getrapt. Laag. Schot van Roemenië, nee, legt hem goed terug. En dan is het kappen en is het draaien van Siep van Ottelen. Uiteindelijk weer helemaal terug naar de zijkant bij Iataren. Weer korte combinatie en dan wordt Bretijn onderuit gehaald. Dat is dan blijkbaar geen overtreding. En dan zul je nu zien dat hier wel een overtreding volgt, uiteraard. Voor Pedroso en een gele kaart. De gele kaart is er voor het doelpunt te maken Philip Bretijn. Hij nam de 1-0 voor zijn rekening in de 4e minuut. Ja, vriendschappelijke wedstrijd. Maar toch wel een stuk of 5 gele kaarten die er getrokken zijn. De scheidsrechter die redelijk veel afluidt. Aardig op zijn strepen staat. Nu loopt hij ook nog eens voor de bal langs. En een beetje misbare van Degenek. Is het spel inmiddels wel weer hervat. De bal naar voren aan die rechterkant. Komt terecht bij doelpunt te maken Sastre. Bal over de lijn gewerkt en door op Apoel. Ja, bijna goede actie van Najos. Ja, goed opgevangen. Nu is er misschien wat ruimte als dit goed gaat met Iataren. Een goede voetbeweging meegegeven aan Roemenië. Even naar de zijkant is gegaan. Dan terug naar Dalhaus en dan gaat het via het tussenstation van Ottelen, zou je denken, richting Pinto, maar hij kijkt ook nu even naar het gras. Ik begreep niet helemaal waarom het spel niet verplaatst werd naar de rechterkant. Aan Hübner, naar die linkerkant, naar Dalhaus. Terug naar Van Ottelen. Zeefuik die veel loopacties maakt, maar geen één keer de bal over de defensie heen ziet komen. Nu wel aan de zijkant naar Dalhaus, kan hem net niet binnenhouden. En zo is een doeltrap voor Apoel. Maar het valt op dat Zeefuik weinig gevonden wordt. Hij loert op die loopacties tussen de 2 centrale verdedigers door. En iedere keer als hij dan die loopactie de diepte in maakt, komt de bal niet bij hem terecht. We hebben Zeefuik pas 1 kans zien krijgen en dat was op aangeven van Iataren. Goed, er is natuurlijk nog een half uur voetbal te spelen. Het zou mooi zijn voor Zeefuik als hij ook een steentje kan bijdragen. Of een duit in het zakje kan doen hier op deze vrijdagavond.
Stand is nog steeds 2-1 in het voordeel van Fortuna Sittard. Lange tijd balbezit aan die rechterkant. Mooi gelepeld over de verdediging. Komt aan bij Okili en dan bijna bij Zeefuik. Nog steeds balbezit voor Fortuna. Actie van Iataren. Goed teruggespeeld daar op Wielen. Mooie actie van Mohamed Iataren. Terwijl Okili daar naar de grond gaat. Pakt zijn knie ook vast. Dat was wel een duel. Maar hij heeft zich daar toch wel even pijn gedaan. Blijft op zijn knieën zitten. Staat nu wel weer rechtop. Probeert die pijn aan zijn knie eruit te lopen. Goed, het lijkt gelukkig allemaal wel mee te vallen voor Okili. Bedrijvige speler ook. Opnieuw overtreding. Wel weer op een bijna identieke plek als waarop Johan Sastre de 2-1 wist te maken. En Johan Sastre die heeft de bal natuurlijk wel weer heel snel in zijn handen genomen. Want hij zit zichzelf nog wel een keer een bal zomaar de hoek in jagen. De vorige keer de vrije trap die hij dus wist te verzilveren was wel wat dichter bij het doel en meer in het centrum. Meer in de as van het veld. Nu iets meer aan de linkerkant. En ook wel zeker een metertje of 5 naar achteren toe. Desalniettemin zal gewoon Sastre echt wel gaan proberen hier op doel te gaan schieten, verwacht ik zo. Matthijs Brandenhorst, doelman van Fortuna, is gewaarschuwd. Tweemans muurtje. Sastre moet nog heel even wachten, mag nu het schot gaan nemen. Dat was hard, maar hij was vooral ook heel veel naar rechts toe. Ongeveer op de 16 meter ging hij over de achterlijn toe. Dus het is niet altijd dat Sastre het doel weet te treffen vanuit vrije trappen. Dat is maar goed ook. 5 wissels aan de zijde van Appelwel. Ja, het wisselfeest gaat beginnen. Deze keer bij Appelwel 5 wisselspelers. 34, Constantinos Lefros. Die gaat eruit. Dan gaan we eens kijken of we die zo dadelijk allemaal kunnen gaan verwerken. 25 gaat eruit. Sastre in. Hij wordt gewoon nummer 21 en dat is Konstantinos Poussaitinis. Dan nummer 11, dat is Gabriel Majoni en hij wordt vervangen door nummer 20, Chakampos Katinsis. Dan nummer 18, Dimitrios Lilios. En daar krijgt natuurlijk een extra applaus. En nummer 19 is zijn vervanger Gustavo Manduca. En dat is nummer 15, Fabrizio Pedroso. Hij wordt vervangen door nummer 17, Nicolas Koutsakas. En dat zijn ze, de 5 van Appelwel. 5 wissels dus aan de kant van Appelwel. Vergeef me heel even als ik ze niet meteen verwerkt heb. Gaandeweg de wedstrijd zal dat vast wel in orde gaan komen. Het belangrijkste is natuurlijk nog steeds wie er aan de kant van Sittard binnen de lijnen staat. Iemand die binnen de lijnen gaat komen, dat is Anthony Descott. Waarschijnlijk zal hij gewisseld worden voor Zeefuik. Descott, natuurlijk ook een interessante speler. Niet de grootste vriend van Fortuna Sittard. Rode JC die aasde ook al op zijn komst. Maar koos niet heel verrassend voor eredivisionist Fortuna Sittard. Terwijl Zeefuik de bal probeert voor te krijgen bij Roemeni. Dat lukt half. De bal zit nog steeds voor Fortuna via Daalhaus. Even terug naar Hübner. Philip Repijn aan de bal terug naar Siep van Ottelen. Descott die staat langs de kant te dansen, klaar om in het veld te komen. Zal deze aanval moeten aanpakken. Kan Daalhaus voorzet geven, doet hij goed richting de tweede paal. Goed voorgegeven, daar teruggekaatst door Wielen. Nee, jammer genoeg opgevangen door Appelwel, maar Daalhaus is erbij. Heeft de bal aan Iataren, bereikt Okili met een omweg. Het schot van Okili wordt gekraakt in de handen van de doelman Delic. Meteen een lange bal naar voren trapt.
op de invaller Koetsakos. Goed verdedigd door Siep van Ottelen en dat zal nu wel tijd zijn voor Anthony Descott, 22 jaar. Huurt van Charleroi. Genoot zijn opleiding in Charleroi. Ging vervolgens naar Utrecht toe. Vervolgens zijn loopbaan in Volendam. En van daaruit nu Utrecht gekomen, dus hier in Sittard. Terwijl de wissel niet Zeefuik is, maar het is Wielen die van het veld gaat. En Descott gaat dus nu naast Zeefuik spelen. Precies even kijken hoe die twee zich gaan positioneren ten opzichte van elkaar. Anthony Descott, 35 wedstrijden in de Eredivisie gespeeld. 7 goals, 1 assist. Maar ook 21 keer op het hoogste niveau in België in de Jupiler Pro League. En nu dus Fortunees, terwijl een goede paas wordt gegeven aan Pinto. Romeni voor zijn tweede op de lat. Dat had de tweede van Romeni moeten zijn voor Fortuna. Maar de bal spatte er op de lat en zodoende is de stand dus nog steeds 2-1. Maar wat een prachtig paasje was daar van Iataren op Pinto. Die de bal wist te krijgen, wist te leveren aan de Romeni. Die echt wel een hele goede wedstrijd aan het spelen is. Hij laat zich veel zien. Doeltreffend. Nu ook heel dichtbij een nieuw doelpunt. Hij heeft zijn plek denk ik wel gevonden daar op die 10-positie. Terwijl Wielen nu de dugout bereikt. Ook applaus krijgt van de sporters. Ook een prima wedstrijd gespeeld aan die rechterkant. Wel heel aanvallend in de openingsfase. Daarna werd hij wat moeilijker gevonden. Ook omdat de bal meer aan de club uit Cyprus werd gelaten. En zodoende Wielen iets minder gezien in die tweede helft. Achterin dus nu nog steeds een lijn met Pinto, Hübner, Van Ottelen en Dahlhaus. Het is met name Ukili die door de wissel van Wielen nu wat meer naar het middenveld is geschoven. Zodat Descott en Zeefuik samen met Iataren de voorhoede vormt. Weer even uit de wedstrijd. Bal veel op de middenlijn. Weer een lange balbezit van Apoel. Langzaam maar zeker probeert Fortuna wel die druk te zetten. Maar Apoel wel beter in de wedstrijd gekomen. Na de eerste 20 minuten spelen. Laat toch wel iets meer van hun mogelijkheden zien. Een goede paas daar aan de rechterkant. Op invaller Katirtsis. Levert verder niks op. Dat is vooral in een doeltrap. Een lange bal naar voren richting Zeefuik, die natuurlijk wat ondersteund wordt nu door Descott. Hij kan zich iets meer laten terugzakken en zo dat komt duel winnen. En nog steeds balbezit voor Fortuna. Goeie voorzet, Ukili! Oh, die had er echt wel in gekund, want het was weer een voorzet op maat van Iataren. Begon met de lange trap van Brandenhorst, goed opgevangen door Zeefuik. Iataren gaf de voorzet en Ukili kon er vrij inkoppen. Hij kopt half onder de bal door. En dat was een 100% kans dus voor Ukili.
Kili scoorde wel al voor Fortuna. Dat was een verloren oefenwedstrijd tegen Olympiakos Piraeus. Dat is natuurlijk ook niet de minste tegenstander. 3-1 verlies was dat voor Fortuna. Nou, Piraeus is natuurlijk 48 keer al landskampioen van Griekenland. En 1 keer de Conference League gewonnen in seizoen 23-24. Dus dat was ook wel een van de betere tegenstanders die ze in deze oefencampagne tegen zijn gekomen. Daar was Okili dus zeker voor Fortuna Sittard. Hij had het zojuist ook moeten zijn, maar helaas, het lukte niet. En daarvoor, enige tijd geleden, dat schot van Roemenië op de lat. En, dat zijn dus de grote wapenfeiten aan de kant van Fortuna Sittard. Terwijl de ervaren doelman Vit Belec nu het veld gaat verlaten voor Igal Becker. Andreas Christodoulou. En dan de tweede wissel, nummer 10. Moprinos, hij gaat eruit. En ook een andere speler, Duricic, is in het veld gekomen. Ja, uiteraard een beetje voor wat het waard is allemaal, maar ik zal ze zeker vermelden, de wissels aan de kant van Apoel, die nu wel best wel veel gewisseld hebben inmiddels. 8 wissels al toegepast, maar Fortuna slechts 1 keer gewisseld heeft. Geeft ook wel aan dat Fortuna dit iets meer ziet als een serieuze voorbereiding op de wedstrijd van PSV om 11 spelers te laten staan. De enige wissel hebben we zojuist dus gezien. Waar in het veld is gekomen Descott. En dat was dan voor Siebe Wielen. Nou, we hebben inmiddels nog maar 20 minuten te spelen. En ik verwacht ook niet dat trainer Danny Buis nog heel veel gaat ingrijpen. Dus echt wel een scenario aan het creëren is en langslopen is van zijn beoogde spelers voor de competitiestart in de Eredivisie over een week. Overtreding daar van Roemenië. Voor gefloten. Transferwindow natuurlijk nog enige tijd open. Een goede maand. 2 september zal hij gaan sluiten. Fortuna telt nu 21 selectiespelers. Daarvan komen er 12 uit het buitenland. Dit jaar nog geen opbrengsten gezien van transfers. Er zijn 16 spelers vertrokken. Kai Sierhuis ging naar NEC, Gladon naar NAC. Nick Marsman naar Go Ahead Eagles en Tristan Schenkhuizen naar VVV Venlo. Ze liepen allemaal uit hun contract, dus vertrokken allemaal transfervrij. Een groot aantal spelers nu ook zonder club officieel. Zoals Bastien, Adewoye, Halilovic, Sinkgraven en Tunjic. Alleen Deli Sinkgraven is nog niet helemaal zeker of hij ook zal gaan vertrekken bij Fortuna. Hij is weer gezien op het trainingsveld en de kleuren van Fortuna Sittard. Benieuwd wat daar de plannen voor zijn en wat de mogelijkheden zijn. En Fortuna levert natuurlijk weer een aantal huurspelers in. Lens Duivenstein terug naar Sparta, Justin Lomwijk terug naar Dynamo Kiev. Kastan Virgio naar Feyenoord. En Dimitrios Limnios, ja, in eerste instantie naar Panathinaikos, maar vanavond dus als speler van Apoel Nicosia. Die nu een vrije trap gaan nemen. Goeie vrije trap en die gaat er zomaar in, bijna wil ik zeggen. In tweede instantie opnieuw Brandenhorst. Wonderbaarlijk dat deze bal niet ingekopt werd. In eerste instantie leek iedereen kansloos. Aan de binnenkant van de paal kwam hij terug het veld in en een katachtige redding. Dat moet gezegd worden in tweede instantie van Matthijs Brandenhorst. Houdt hij Fortuna wel op 2-1 voorsprong, want dat zou toch best wel een hard gelach zijn. Als Fortuna een 2-2 op 2-2 zou komen. Dat zou wat dat betreft echt niet mogen, denk ik. Ik denk dat Fortuna toch echt hoger ingeschat mag worden dan zijn tegenstander Apoel. En ook als je kijkt naar de echt gecreëerde kansen, moet Fortuna eigenlijk ruimer op een voorsprong staan dan die 2-1. Dat was wel echt een hakkelijk moment voor het doel van Brandenhorst. Wel laat zich weer goed zien hoor, goede loopactie daar. Door de as van het veld, voorzet naar de tweede paal, wordt daar niet weggekopt door Daalhuis. En zodoende nog bijna een kans opnieuw voor Apoel Nicosia, die nu echt moet, waar Fortuna dus echt moet gaan oppassen. Om niet tegen een zeepert aan te lopen, om nog een gelijkspel, in ieder geval een gelijkspel weg te geven.
Nadat je na 4 minuten op voorsprong hebt gestaan. En ook alleen maar op voorsprong hebt gestaan. Mooi uitworp van Brandenhorst naar Iataren. Met wat ruimte. Zoekt zijn man op. Zal dan toch even terug gaan naar Bretijn. Geeft hem goed mee aan Roemeni. Oh, Roemeni speelt hem achter Roukili. Misschien twijfelde hij even om zelf te schieten. Die mogelijkheid was er. Hij geeft hem vervolgens dus achter zijn medespeler Roukili. Goeie actie daar van Hübner. Die even een duwtje in de rug geeft van zijn directe tegenstander. En zodoende balbezit wist te houden. De bal is wel weer op de helft van Apoel. Wel weer de rust weten te vinden. Genoeg mannen achter de bal hebben. Precies 6 man om precies te zijn. En daardoor genoeg afspeelmogelijkheden. Fortuna zakt weer wat terug op de middenlijn. Apoel weer een solide opbouw aan die linkerkant. Ingespeeld aan invallen Duricic. Ja, aan het buitenspel is dat gevlacht door de assistent grensrechter op Koutsakos. Snel genomen die vrije trap en is er weer ruimte voor Iataren. Mooie opening aan die linkerkant naar Roemeni. Kan hem wel op de borst aannemen. Wat een paas weer van Iataren. Dat is de grote vraag. Wat gaat er met Iataren gebeuren in deze komende maand? Natuurlijk veelvuldig aangegeven dat hij zoekt naar een transfer. Er wordt ook een transfersom daarbij genoemd van 3 miljoen. Hij zelf vindt dat een koopje. Het is natuurlijk altijd nog maar de vraag of er ook een club bereid is om niet alleen dat te betalen, maar ook om hem daarvoor te halen of überhaupt de onderhandelingen in te gaan. Dat zal ongetwijfeld duidelijk gaan worden de komende maand. Vooralsnog is hij gewoon speler van Fortuna Sittard aan die rechterkant. En zoals altijd belangrijk. Met assists, goede voorzetten en het creëren van kansen. Iataren wist 1 keer in de voorbereiding ook al het doel te treffen. Dat was in de wedstrijd tegen Genk. Dan scoorde hij samen met Zeefuik in die 2-1 gewonnen oefenwedstrijd tegen de Belgische buren. Pinto die probeert ook maar eens een keer de bal over de hele te geven. En dat lukt ook. Goed aangenomen door Roemeni. Krijgt hij geen vrije trap van de scheidsrechter. Na ingrijpen van Poursaitides. Dat was een mooie plek geweest om een vrije trap te krijgen. Maar ook Roemeni, een paar keer gezegd, maakt een hele goede indruk. Aannames zijn goed, speelt zich goed vrij. Spelen waar de Belg, waar Fortuna nog veel plezier aan kan hebben. Nog een kwartiertje ongeveer te spelen met wat blessuretijd erbij. De combinatie tussen Zeefuik en Deskot niet echt tot wasdom. Is het balbezit dus weer voor Apoel. Probeert aan de linkerkant en nu Koutsakos weg te sturen. Wordt opnieuw buitenspel gegeven. En Fortuna Sittard gaat wisselen. Het is Silo het Zand die in het veld gaat komen. Gaat het veld verlaten. Maar natuurlijk een dikke applaus. En naar de kant gaat Mohamed Iataren. Silo het Zand, 23 jaar, gehuurd van Feyenoord. Een huur met een optie tot koop. Een aanvallende middenvelder. Brak zijn hele jeugd door bij Feyenoord. Komt ook uit Rotterdam. Werd vooral bekend in de KKD bij Dordrecht. Ging daarna naar Heracles toe. Speelde hij 19 eredivisiewedstrijden. Maakte daar 1 goal en 35 wedstrijden in de keukenkampioen-divisie. 11 doelpunten en 4 assists. Een groot 23-jarig talent. Gaat nu de plek op innemen van Mohamed Iataren. Ja, terwijl daar een hoogstandje bedacht werd over de doelman, de invaller heen. Ja, dat lukte niet helemaal en is een doeltrap dus voor Becker. Bijna de laatste 10 minuten aanstaan. Ik heb wel het gevoel dat Fortuna nog steeds wel probeert als Adel verplicht nog een 3-1 op het scorebord te zetten. Te zeggen, je kunt het ook zo stellen. Het zijn de laatste 10 minuten dat je het nog kunt proberen in de voorbereiding. Nog de volgende week dan gaat het echt om de knikkers. Met die moeilijke uitwedstrijd natuurlijk tegen PSV Eindhoven. Maakt niet uit tegen wie je begint. Je moet er gewoon staan en klaar voor zijn. Toen heeft eerder ook al laten zien in de eerste wedstrijden bijvoorbeeld tegen Feyenoord met een 1-1 gelijkspel uit de Kuip weg te lopen. Dus die kansen zijn er altijd vroeg in het seizoen.
viertal Fortuna-spelers die aan de zijkant aan het warmlopen zijn. Het zijn er 3, want ja, Mohamed Iataren die heeft wel zijn hesje aangetrokken. Maar die loopt naar de Fernando Rixer site om hun te bedanken. Ik zal er verder geen conclusies uittrekken. Dat hij speciaal nu afscheid gaat nemen van de Fernando Rixer site. Maar in ieder geval een zeer warm applaus voor Mohamed Iataren die zojuist tussen het veld heeft gelaten. Terug naar het voetbal. De laatste 10 minuten zijn ingegaan. Inworp van Apoel. Die na die ongelooflijke grote dubbele kans daarna niet veel meer heeft laten zien. Maar die gigantische kans een minuut of 10 geleden. Die gekeerd werd in tweede instantie door Brandenhorst en in eerste instantie door de binnenkant van de paal. Dat had zomaar het spelbeeld kunnen veranderen. En zeker het gemoed na afloop als het 2-2 zou zijn geworden. Natuurlijk nog allemaal zeker dat Fortuna met 2-1 gaat winnen. Terwijl je daar een sprintje aan het trekken is langs de zijlijn. En misschien kunt u het zo dadelijk aan de overkant van uw scherm zien. Dat hij nog wat extra meters aan het maken is. Een soort van ereronde bijna. Is het weer langdurig balbezit dus voor Apoel Nicosia. Weer op zoek aan de linkerkant. Weer terug naar die laatste linie. Als je het mij vraagt, denk ik dat die laatste linie is natuurlijk veel gewisseld inmiddels. Maar die laatste linie heeft wel echt de meeste balcontacten gehad van alle spelers op het veld. Van Apoel, want die centrale verdedigers die hebben heel wat ballen op en neer zitten kaatsen. Hoge inworp van Dalhaus. Ja, dat is zeker een overtreding gemaakt door invaller Dejanek op Ole Romeni. Zou je best wel een gele kaart voor kunnen geven, want hij pakt hem met 2 handen vast en bijna Wazari gooit hem op de grond. Te harde paas van Zeefuik. Weet daar dus Dalhaus niet mee te bereiken. Zeefuik fysiek sterk, aanspeelpunt. Maar niet altijd nog fijne voeten, zachte voeten om de bal te geven. Terwijl er 2 keer gewisseld gaat worden. Okili gaat er vanaf. Christophe Petersen gaat in het veld komen. En ook Nick de Groot gaat nu in het veld komen. Romeni, een van de uitblinkers van vandaag, gaat het veld verlaten. Christophe Petersen komt op zijn plek. En dan is het dus ook een invalbeurt voor Nick de Groot. 24-jarige verdediger uit Den Bosch. Gehaald van FC Den Bosch. De enige speler waar ook daadwerkelijk een transfersom voor betaald is. Nou, verluidend €215.000 voor de linkervleugelverdediger. Die 149 wedstrijden speelde voor FC Den Bosch. En daarin 10 keer wist te scoren. En 11 assists gaf. Hij nu aan in het veld gekomen. Christophe Petersen, natuurlijk fris en die linkerkant aan het loeren is. Ja, zoals altijd loopt hij heel dicht voor Danny Buis. Dan krijgt nu dan voor de eerste keer de bal aan de linkerkant. Zoekt graag de man op, goede dribbel, goed opgevangen daar door Dalhaus die rugdekking gaf. En daar Zeefuik bijna, Deskot niet. Invallen de Groot met een sliding. Weet hem dan ook niet te krijgen en dan is het wel een vrije trap voor Fortuna Sittard. Er is even wat rust wedergekeerd al daar. Ik zei al, Christophe Petersen, hij loopt heel dicht voor Danny Buis lang. Iets waar hij ook niet altijd even blij mee is, want Danny Buis schreeuwt natuurlijk het meeste naar de links buiten van Fortuna Sittard, die dan zo dicht voor hem staat. Nou, als je wat dat betreft Iataren bent aan die rechterkant, of nu Ivo Pinto, dan krijg je op dit moment veel minder naar je oren geslingerd door trainer Danny Buis. Nu opnieuw een mooie opening aan de linkerkant op Petersen. Geen overtreding gemaakt, Dalhaus die goed rugdekking geeft opnieuw. En daardoor balbezit voor Fortuna Sittard.
Balbezit voor Fortuna, daar is ruimte. De linkerkant Descott geeft hem voor. Komt niet terecht bij Zeefuik. Afvallende bal opgevangen door Peterson. Ja, hij laat hem over de zijlijn lopen. Dat doet hij goed. De Zweed. Peterson maakte wat dat betreft wel redelijk wat indruk in de eerste oefenwedstrijd. Tegen Lierse veel goede voorzetten. En de bal in de 16. Rommelig, uitverdedigd. Ja, een hele bijzondere bal dit. Inworp dus voor Hapoel Nicosia. Nog maar 5 minuten te gaan in de reguliere speeltijd. Vasthouden daar geconstateerd door de scheidsrechter. Siep van Ottelen was die zijn tegenstander vasthield. Dus een vrije trap terwijl er nog een wissel komt aan de kant van Fortuna Sittard. Het is Kani Buyukan. Komt in de plek voor Jasper Dalhaus. We hebben even de bal inderdaad weer als welkom voor onze nummer 39, Kani Buyukan. En daar is dan Gani Buyukan. Zo zien we dan toch wel een aantal wissels nog aan de kant van Fortuna. De bijna gebruikelijke 5 wissels hebben nu plaatsgevonden. Goede opening daar aan die linkerkant van Dezenek. Gevangen. Wordt geloerd op een schot, maar de bal gaat naar de rechterkant toe. Voorzet van Poursaitides komt niet terecht, maar nog steeds balbezit dus voor Hapoel. Een lange fase van balbezit opnieuw. Opnieuw een goede crosspaas. Bij Vlagen laat Hapoel toch prima voetbal ook zien. Wel het gevoel dat ze daar de ruimte toe krijgen. Nou, daar is dan het eerste balcontact van Buyukan. Dat wordt positief ervaren. Goed vervolg gegeven door het zand. Naar Descott. Het zand loopt, aan de linkerkant is Peterson. Die krijgt de bal, die gaat naar binnen trekken, punt van de 16. Oh, slechte voorzet. Hij probeerde hem laag te spelen richting Zeefuik, maar in plaats van dat hij Zeefuik bereikt, ging hij recht richting doelman Becker. Dat is uiteindelijk een makkelijke prooi dus voor de doelman. Die nu hier de bal over de zijlijn trapt. Omdat zijn speler, zijn spits, of de invaller Stafylidis in de eerste helft. Zo te zien. Nee, toch niet. Zoveel gewisseld natuurlijk aan de kant van Hapoel. Hoe dan ook trapt hij de bal over de zijlijn zodat er een eventuele blessurebehandeling plaats kon vinden. Is niet nodig, dus Peterson gooit de bal terug naar de Cyprioten. Nog 2 minuten te gaan in de reguliere speeltijd. Kan Fortuna nog een kans creëren? Of moeten ze tegenhouden in deze slotfase? Buis schreeuwt zo hard als hij kan naar de overkant, maar het levert niks op, want het is balbezit en ruimte voor Hapoel. Nu aan de linkerkant. Goed teruggespeeld, alle ruimte ligt er, want Fortuna is flink teruggezakt. Alleen Descott en Zeefuik nog voorin, bal in de 16, goed opgevangen door het zand. Het zand paast hem te hard richting Buyukan en zo opnieuw balbezit voor Hapoel. Ja, zou maar een schot kunnen gaan komen. Nee, het is een hele rare en niet begrepen paas van Duricic. Ik probeer te verstaan wat Danny Buis naar zijn manschap aan het roepen is. Het is in ieder geval een lange bal van Brandenhorst naar voren. Niet bereikt bij Zeefuik, maar wel bij Descott. En dan is het Peterson die opvangt. Peterson weer een goede paas naar Descott. Elkaar nog niet lekker te vinden bij Fortuna in die voorhoede. Danny Buis zich enorm aan het opwinden is.
Hoofdschuddend loopt hij terug de dugout in. Ziet hij wel Peterson de bal voorgeeft. Westcott teruggegeven naar Nick de Groot. Voorzet bij Zeefuik. Onderdoor. Pinto vangt de bal op. Van Ottelen. Wat een schot van Ottelen. Ja, mooi schot van Ottelen daar. Weer op slag van het einde van de helft. Net zoals in de eerste helft, dan was het op slag van rust. Roemeni die een doelpunt maakte. Romani moet ik zeggen. En nu was het een afstandsschot. Wat bijna het doel in ging, maar een goede redding daar van doelman Becker. Toch nog een wapenfeit gezien voor Fortuna Sittard. Zo vlak voor het einde van deze wedstrijd. Waar 2 minuten blessuretijd bij zijn gekomen. Dat betekent dat er nog 1,5 minuut te gaan zijn. Moet Fortuna even allemaal weer terug naar de eigen gelederen. Goed verdedigd door Pinto, maar het mag niet verder. Het is een vrije trap. Alles en iedereen naar voren van Apoel Nicosia. Die nu nog een kans ruiken om nog iets van deze avond te maken als het gaat om een resultaat halen. Een stuk prettiger terugvliegen zijn naar Cyprus, nadat zij dus een week hier op trainingskamp waren in Nederland. Goed weggekopt door Pinto die bij de eerste paal makkelijk de bal kon koppen. Alleen de afvallende bal niet voor Deskot. En dus opnieuw een voorzet wellicht. Opnieuw afgeblokt door Pinto. Ja, en daar kan wellicht nog wat ruimte ontstaan, maar het lijkt een overtreding op het zand. De scheidsrechter wacht even, geen voordeel. Halve minuut, nog te gaan. De laatste oefenwedstrijd van Fortuna Sittard. Voordat het seizoen 26-27 van start kan gaan. Goeie driehoek daar. Martijn speelt met Silo het Zand. Probeert die bal handig mee te nemen. Mislukt. En dan kan er ruimte ontstaan voor Apoel. Maar wordt in ieder geval afgestopt daar door Philip Retijn. Kosten van een vrije trap, wat redelijk snel genomen is, want de 2 minuten die zitten erop. De scheidsrechter laat deze aanval nog doorgaan. Er kan een voorzet komen. Komt op de rug van Ottelen. En dan zal het fluitsignaal nu nabij zijn. Ja, daar is het einde van deze wedstrijd. De voorbereiding zit erop voor Fortuna Sittard. Ze spelen 5 oefenwedstrijden. Daarvan winnen ze tegen Lierse, ze winnen tegen Genk. Vervolgens verliezen ze van Olympiakos en van Metz. Maar ze eindigen wel met een overwinning. Een 2-1 overwinning tegen Apoel Nicosia. Over een goede week gaat het beginnen voor Fortuna Sittard. Die uitwedstrijd dus tegen PSV, de landskampioen. Voor deze avond bedanken wij iedereen hartelijk voor het volgen van deze livestream. We hopen dat jullie allemaal ervan hebben genoten en hebben kunnen kijken naar de laatste wedstrijd van Fortuna in deze voorbereiding. Ik wens iedereen nog een hele fijne avond op deze mooie vrijdagavond. En veel plezier met het voetbalseizoen 26-27 van Fortuna Sittard. Over het nieuwe seizoen gesproken, zaterdag 8 augustus volgende week speelt